De Limburgse Vrouwenraad is een adviesraad die advies geeft aan het beleid, aan het provinciebestuur. Wij zijn de enigste adviesraad in Vlaanderen die een koepel is van alle vrouwenorganisaties. Daar heb je de politieke partijen die vrouwen in hun rangen hebben, de werkgevers, de werknemersorganisaties. Alles wat rond vrouwen bezig is, dat zit bij ons in de organisatie. Ons hoogtepunt is altijd de Internationale Vrouwendag op 8 maart, evenement. Dan vieren wij eigenlijk ons jaar dat achter de rug is, als we goede resultaten geboekt hebben. En dat staat altijd in een teken van, bijvoorbeeld Vrouwen in de Kunst. Dit jaar heeft dat in het teken gestaan van Vrouwen in het Stem. Dus wij gaan actief werken rond vrouwen en de verkiezingen. We hebben daar ook een debat georganiseerd met zware politieke kleppers, vrouwelijke kleppers die het al heel lang en goed gedaan hebben in de politiek. En wij willen beklemtonen dat vrouwen even goed als mannen en even bekwaam als mannen zijn in de politiek. En dat hebben we echt onderstreept. In oktober dan houden we gemeente- en provincieraadsverkiezingen en wij met onze organisatie FEMA en een aantal allochtone vrouwenorganisaties. Wij willen dus eigenlijk de vrouwen oproepen en ook de burgers oproepen om op vrouwen te stemmen in de politiek. En wij willen dat doen door een wildbreiactie te houden. Dus wij roepen alle vrouwen op om een wildbreiactie te organiseren in de gemeente. Het zijn niet alleen gemeenteraadsverkiezingen, maar het zijn ook provincieraadsverkiezingen. En daarom dat we hier in het provinciehuis een hele lange loper hebben uitgerold. Nu, je ziet, onze vrouwen hebben al heel hard gebreid. En deze loper die hebben we hier op de trappen van het provinciehuis geleid. Eigenlijk symbolisch om te zeggen, we willen zoveel mogelijk vrouwen toeleiden naar de machtsfuncties hier in het provinciehuis. Voor onze actie krijgen we provinciale ondersteuning en krijgen we ondersteuning van de Limburgse Vrouwenraad. En wij doen dat ook samen met een aantal allochtone vrouwenorganisaties, omdat we het ook wel belangrijk vinden dat er veel diversiteit in de politiek komt en ook omdat ook de allochtone vrouwen bewust worden van het stemmen op vrouwen. Wij doen mee omdat wij vinden het heel belangrijk dat vrouwen, vooral vrouwen met etnische, culturele minderheden, ook meedoen aan de politiek. Dat ze politiek actief worden en dat ze ook bewust worden van de mogelijkheden om in de politiek te raken hier in België.